Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 28 april. We maakten vrijdag al even kennis met hem. Een van de grootste fans van koning Willem-Alexander in Zeeland. Jan de Ridder uit Arnemuiden. Hij was gisteren een van de 30.000 bezoekers in Emmen. En het was een zeer geslaagde dag. Ja, het meest waar ik trots op ben is dit filmpje. Waar dus Alexander mij nu de hand geeft. Dat is ja, toch wel weer het leukste van de dag voor mezelf. Wat ik ook heel leuk vond, is dat het zo leuk was versierd overal. Alles was op oranje en dat vind ik ook hartstikke leuk. Dat is gewoon ook heel bijzonder dat het zo leefde. Of Jan er 21 mei ook bij is, als de koning de ringrijdersvereniging in Nieuw- en Sint-Joostland bezoekt, dat is nog even afwachten. Ik kan niet elke keer vrij vragen van, kan ik voor de koning? Daar heb ik natuurlijk niet alle recht op om elke keer maar weer vrij ervoor te vragen. Het gewone leven gaat ook door natuurlijk. En voor nu lekker nagenieten van gisteren. Vooral van die hand. Zeggen sommigen van, ga je hand dan een paar weken niet wassen, dan doe ik niet ook mijn handen gewassen. Maar gewoon, ik heb de koning gezien. Altijd nog het idee van vroeger, die zie je niet zomaar. En dan zie je hem een keer, is het bijzonder, dan krijg je een hand van de koning. Ja, dat vind ik wel heel bijzonder, ja. Tijdens Koningsdag zijn in Zeeland geen grote incidenten gebeurd, volgens de politie. Wel is iemand licht gewond geraakt bij een vechtpartij in Middelburg. Op het Zusterplein, vlak naast de markt waar muziekoptredens waren, ontstond onenigheid tussen een groep mensen. Een aantal daarvan was minderjarig. 1 persoon moest behandeld worden door ambulancemedewerkers. De politie hoopt aan de hand van camerabeelden te kunnen achterhalen wat er precies gebeurd is. De Soroptimistenclub Walcheren, een groep vrouwen die zich inzet voor vrouwenrechten, organiseert sinds kort iedere week activiteiten voor de vrouwelijke bewoners van het AZC in Middelburg. De vrouwen hopen met de activiteiten contact te leggen en steun te bieden aan de vrouwen in het AZC. Het plezier zit aan 2 kanten. Maar we hebben wel het idee dat het fijn is als je zit te wachten op wat er verder gaat komen in een procedure. Dat je ook af en toe gewoon iets te doen hebt waarbij je andere vrouwen ontmoet. En waarbij je wel een activiteit hebt, maar ook gewoon met elkaar kunt kletsen. Kan wat cosmetische penselen of iets dergelijks bevatten. En hoewel bij die ontmoetingen taal soms een barrière kan zijn, wordt er van alles samen gedaan. De Soroptimisten proberen de ontmoetingen zo laagdrempelig mogelijk te houden. Zeepjes maken, yoga, even kijken, samen koken. En volgens mij ook een soort van Nederlandse les, weet je wel, dat je jezelf wat verstaanbaarder kan maken. Gewoon van alles en nog wat. We gaan 52 weken gaan wij gewoon aan de slag met deze mensen. Het gaat gewoon over mensen die al lang in Middelburg wonen en mensen die hier nieuw zijn. Uiteindelijk heeft ieder mens sociale relaties nodig. Dus laten we het leven vooral een beetje leuker maken. De Onze Lieve Vrouwenkerk in Vlissingen, tijdelijk opvanghuis voor het gigantische kunstwerk Panorama Walcheren. 4 jaar geleden stopte kunstenaar Jody Montak met het schilderen aan het panorama. Hij was het zat. Nu, 4 jaar later, is hij terug. Nou, om te beginnen begon het ergens toch te jeuken. En ik voelde dat het toch belangrijk was om een bijdrage te leveren aan een nieuwe opstelling. Maar ook een bijdrage aan het verhogen van de bezoekersaantallen. Dus ja, omdat het enigszins stil stond, dacht ik, ja, ik wil weer iets nieuws maken. Ik was nog niet klaar. Wat ga je maken? Nee, ik ga een herinnering schilderen. En dat wordt een zonsopkomst boven het Veersemeer vanaf de Veerse Gatdam. Ik reed daar op weg naar een verjaardag van mijn vader in Rotterdam. De lucht was een soort oranje-gouden gloed. En wat het bijzonder maakte was dat het Veersemeer helemaal rimpelloos was. Dus echt een olievlek. Alles werd dus weer spiegeld. Dus dat maakte het een heel feeriek beeld. Dit is een klein beetje het idee. Het gaat vooral eigenlijk over sfeer. Want jij wil dat gouden licht vangen. Ja. Op een bepaalde manier moet het in al zijn eenvoud imponeren. Het wordt een beetje een zoektocht. En je weet natuurlijk nooit hoe het gaat werken op zo'n groot doek. Dus 10 bij 2,5. Eind van de zomer is dit nieuwe deel van het Panorama Walcheren klaar. Vanmorgen startte de dag met redelijk wat zon.
Wel nam de wind snel toe naar langs de kust zo'n 7 Beaufort. De wolken die kregen vandaag uiteindelijk de overhand en er viel lokaal een lichte regenbui. Vanavond neemt de wind geleidelijk af naar zwak tot matig en ook de wolken trekken weg. In de zo goed als heldere lucht koelt het dan af naar zo'n 4 tot 6 graden. Morgen start helder, maar in de loop van de dag ontstaan er stapelwolken. Lokaal kan dan een stapelwolk uitgroeien tot een lichte regenbui, maar ik verwacht er niet veel van. Het wordt 17 tot 19 graden met een zwakke tot matige zuidenwind. Dinsdag en woensdag is het wisselend bewolkt en de temperatuur ligt tussen de 18 en de 20 graden. In de avond passeren er regenbuien, lokaal vergezeld door onweer. Zeker op woensdag kunnen de buien pittig zijn. Donderdag is het bewolkt, de temperatuur gaat dan tijdelijk weer iets naar beneden en er valt van tijd tot tijd regen. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.